بعد الدلوكة. helemaal lukken. Dat is een goed idee. Aan het slachtoffer, ik bedoel een genodigd uit het publiek. Ja, dokter. Zet hem met een angstfeestmachine en maak hem bang, Helga. Ja, dokter. Oh, dat is heerlijk. Dat vind ik altijd geweldig. Leuk. Alhoewel ik moet zeggen dat het vanavond niet meevalt, zeg. God, daar word je ook niet vrolijk van. Nou ja, ik zal er maar één paar... Oh, daar. Hoe heet jij? Mark. Oh, Mark? Mark. Nou, dat is een leuke naam. Nou ja, goed. We doen het er maar mee. Mark, durf jij wel bij Helga te komen om ons een beetje te helpen? Ja, dat is goed. Ja, wie is dat? Daar is dat je moeder? Oh, Latima, ja. Zeg maar wel even gedag, hè, want het was er wel de laatste keer. Dat kan het vandaag nog, Helga? Ja, dokter. Kom maar gauw, want de dokter die wordt altijd zo boos, een beetje ongeduldig. Zo. Ga maar lekker zitten, hoor, man. Zo, Mark. Ben jij er klaar voor? Een beetje vastbinden, dokter. Dat kan nooit kwaad, hè? Maak hem bang, Helga. Dat zal ik gelijk doen, dokter. Ik zal de eerste eens even opzetten. Boe! Ik dacht aan iets angstaanjagenders. Nou ja, meestal vinden ze het al lekker, hoor, als ik dat doe. Ja. Helga. Dokter, wat zetten we de angstleesmachine aan? Oh ja, dokter. Kijk waar die bang van is en confronteer hem daarmee! Ja, dokter, dat ga ik gelijk doen. Ja, dan zal het lachen jou wel vergaan. Dan zal ik eens kijken waar jij van in je bed blast. Nachts. De machine zet ik nu aan. Dan moeten we hier opdrukken. Zullen we hier naar kijken? Kloontjes? Wat heb ik nou in zo'n zelfde exemplaar, Helga? Nee, geen kloontjes. Ja, u weet wel van Pipo de kloon, hè, mama Lou. Ah, Mark, dus je bent bang voor clowns. Helga, ja. Kijk in het angstmagazijn naar die bank, of er nog een clown op voorraad is. Die zal ik eens even kijken. Wat gebeurt er, Helga? Dokter. Wat gebeurt er? Oh god, hij is bezweken aan zijn eigen angst. Och, wat moet ik... Nou ja, dan kunnen we hem natuurlijk weer tot leven wekken straks, hè? Ja, dat doen wij. Wat zegt u, mevrouw? Wilt u hem terug? Ja, dat heeft geen enkele zin. Nee, hij kan niks meer. Nee hoor, dat moet je niet doen, dat is veel te lastig. Ja, nou, vult u maar een klachtenformulier in, hè? Die kunt u aan de informatiebaan krijgen, ja. Helga? Dokter? Het is mislukt. Het experiment is net zo levenloos als dit. Maar één ding snap ik niet. Wat gaan we doen nu? Toen de clown opkwam, toen was er een piek in de angstmeter. Hoe kan dat? Oh, laat mij maar even kijken. Ik ben heel goed met de machine. Ik zal eens even kijken waar die... Oh ja, dokter, er zit een enorme piek. Die komt van die kant, dokter. Van die kant. Van mijn genodigden? Oh, nou, dat denk ik wel, ja. Ja. Oké, dan gaan we dit proberen. Genodigden! Ik heb angst nodig. Angst voor mijn machine. En angst is het belangrijkste ingrediënt. En jullie gaan me dat leveren. Ik tel dadelijk van 3 tot 1... En dan gaan jullie heel hard gillen. Snappen jullie dat? Vergeet je angst-effect. Ik wil je angstzweet hier kunnen ruiken. Ben je er klaar voor? 3, 2, 1. Ja, het werkt wel.
Ja, maar dat is voor hem nog niet genoeg hoor. Oké, dat kan veel beter. Gaat hij nog een keer. 3, 2, 1. Ja, dokter, meer, meer. Niet ophouden, dokter, door. Oké, de laatste keer. 3, 2, 1. Ja. Ja. Vandaag gaat het lukken, vrienden. Ik voel het. Dit is de dag. Ik wil jullie horen gillen van angst en van afgrijzen. Ik wil dat jullie gaan smeken op je blote knietjes om genade. Dit wordt de ergste Halloweenavond van jullie leven. Ga lopen gillen in het House of Shock. Ga naar de carnaval of Freaks. Ga lopen de ergste experimenten. Ga naar de Mystery Range om genade smeken. Kom op 10 uur terug, want dan is de laatste experiment hier. Halloween 2006 is geopend! Ja, dan kunnen we wat barbecuen vanavond, hè? Hebben we wat te barbecuen vanavond? Ik denk het wel. Misschien slaan we een beetje hier naartoe komen en we een barbecue. Oké. Okay. Lekker. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make a scene. Trick or treat. Tell the neighbors on your diaphragm. It's our town. Everybody's free. This town of Halloween. I am the one hiding under your bed. Teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs. Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. In this town we call home, everyone hail to the